Wat Theo van Doesburg later ook zelf heeft toegegeven, dat het zijn tijd iets te ver vooruit was. Dus dat de mensen er nog niet klaar voor waren. Nu zie je dat er heel veel mensen dat heel erg waarderen. Maar ik vind die kleuren van Doesburg het allerbelangrijkst. Dat helemaal goed terugkomt. Want dan heb je een driedimensionaal kunstwerk van Doesburg. En dat is gewoon uniek. De vloeren waren eigenlijk zwart met een witte band. En dan had je de deuren, die waren bijvoorbeeld geel. De vensterbank was dan blauw. Die ensuite deuren, die waren knalrood. En dus het waren hele primaire kleuren. En dat in 1921. Het wie wat? Nou, dat was verschrikkelijk voor die mensen. Dus het moest ook zo snel mogelijk weer een andere kleur hebben. En dat gebeurde dus ook. De keuken moet er sowieso uit. Dan moeten de originele keukenkastjes er weer in. Die hopen we te vinden via de bewoners ook van de andere woningen. En er moet een waterpomp in, want stromend water hadden ze toen niet. We binnen nou boven. Moet hier nou ook nog een soort gebeuren? Ja, ook hier moet in ieder geval alles teruggebracht worden in die oorspronkelijke kleuren. Ik moet zeggen dat bijna alle paneeldeuren die zijn nog oorspronkelijk. We hebben hier een stukje van het plafond opengemaakt in die slaapkamer. En daar zie je de oorspronkelijke balken nog wel terug. Boven op zolder is ook nog een aardige ruimte. En daar willen we een loft van maken, een artist in residence. Dus dat is een kunstenaar die daar dan verblijft. Kunstenaar, choreograaf, schrijver. Dat kan van alle disciplines zijn, heel breed. Die daar verblijft en zich laat inspireren door dat gedachtegoed van die stijlbeweging.